Ja. Want ik kan alles proberen. Ik heb vooral series en begooi voor weer. Maar dan komt wat terug respondie. En dat maakt mij zo emotioneel. Want Ja. dat komt regen en hier zit er een wacht voor weer. Maar dat komt niet. Ja. En allemaal weet, als je nu je eigen salaris krijgt, zij moet eet, Ja. zij moet zo krachtig zijn, zoals Ja. je moest weten, dat kan. En je moet ook zijn, je moeder jou om op te komen aan je huis. Okay. Zij moet helemaal jou, zoals die water, ze betaalt. Alles allerlei dingen. Maar Okay. ik kan haar helpen. Ja. Maar daar is geen helpen.